hier op de kunstmarkt in Dokkum. Dat weet. Ik ben Sanne en mijn sport is hinderrijden en dat vind ik heel leuk. En ik zit met Tessa in het groepje en dan kan ik samen met haar rijden. En ik ben al een dikke vriendin. Ik ben Kirsten en het is hier best wel leuk en ik heb ze net geschilderd. Ja, nou, we moeten even vertellen dat wij hier een hele leuke dag hebben. Subt en we hebben lekker ijskooi. Finn het subt en Thomas het subt. Subben, dat is stand-up peddelen. Wat praten nou? Hallo, hallo. Hallo, ik zoek een liefhebber voor mijn 500 eierdopjes en een heel mooi eierdoppenrek. En hier op een kunstmarkt kan je mooie schilderijen en kaarten en kalenders kopen. En over 14 dagen staan we op de kunstmarkt in Leeuwarden en dan hebben we ook nog mooie handwerkjes te koop. En hopen u graag te zien. Nou, en ik ga mijn broodje soerjering gaan en toen een ijskou en ik had een pettetje. Nou ja, dat weet je wel, dan ga je nooit weer rust. Nou, en toen gaan we, nou drinken we er even nog, gewoon gezellig. Ja. Hier in Dokkum, maar op zijn Dokkum zouden. Hallo! Oké, wat ik hier ik ga een prachtige foto's maken van de kunstmarkt hier in Dokkum. En genoten van al het mooie wat ze me hier te bieden hebben. Ik hou van kunst, maak ze foto's en ik hou van de mooie loften boven Dokkum. Het is hartstikke gezellig, prachtig mooi waar. En we genieten van alle meesten om ons heen. En straks nemen we een terras pikken. Goeiedag, ik ben op een kunstmarkt in Dokkum en het je wordt heel gezellig. Maar het waar zit geweldig mee en ja, dat wil ik niet nieuw hier. Verder ga ik eigenlijk weinig te vertellen. We hebben een hele mooie dag in Dokkum. Ontzettend en bedankt iedereen.